Ja, waarom zoen je 4 voet op vakantie als je hier dichtbij in Friesland ik hebben? Prachtig waar, wetter en alle rondte. Dit is Simmer in Friesland, Joert vanuit Wijns. Ja, Riekele, als je het hebt over Wijns, dan heb je het over de slag bij Wijns, de betinking, de stien, markant punt. Ja, voor mij is het een mystieke plek. Omdat een groot gedeelte van wat zich hier heeft afgespeeld, dat kunnen we eigenlijk niet meer zien. Omdat de Zuiderzee vroeger veel kleiner was en de kustlijn veel verder. En we liggen hier, de Rode Klif is eigenlijk, hierachter ligt het Vrouwenzand, waarvan wordt gezegd dat is de verbastering van Vrouwenland. En daar zou eventueel een klooster kunnen hebben gestaan. We hebben wel het Dulfusklooster in Staveren, bij Staveren. Ja? Maar er wordt ook gesproken door sommige historici over een vrouwenklooster. Wauw, dat wist ik niet. Nee, en het bijzondere is dat een inwoner uit Warns die hier zomers vaak gaat zwemmen. En die vindt allerlei kloostermoppen. Hij heeft er nu iets van 150 kloostermoppen mee naar huis genomen, keurig schoongemaakt. Dat ligt op een mooie stapel. Dus dat zou toch kunnen betekenen dat hierachter het verdronken land is waar vroeger een klooster heeft gestaan. En dat maakt voor mij die plek ook zo mystiek. Hier keek ik heel mooi dat glooiende landschap Ja, in, hè? ja. Maar in de Vierte Wijns. Hoe zit dat? Nou, dat is ontstaan in de ijstijd. Die ijskap die schoof steeds verder vanaf het noorden over het land. En die schoof het land op. En toen het dooide, bleef die richel, die bleef liggen. En dat is eigenlijk, zo is Warns ontstaan. Zo zijn alle Gaasten in Gaasterland, heb je meer van dat soort heuvels. Maar Warns is heel bijzonder omdat het zo lang gerekt is. Het is ongeveer 4-5 kilometer lang. En ja, omdat het boven het maaiveld lag, gingen daar de mensen wonen. Ja. Dit is de haven van Laaksum, jet ik bij Wijns. Wat is hier het verhaal? Deze haven die is aangelegd in 1912. Hij bestaat dus nu ruim 100 jaar. Daarvoor was het een inham die iets verderop lag. En in 1912 hebben ze wat professioneler aangepakt. Dat was toen de haven voor de vissers op ansjovis. Die met Staverse jollen, waar dus ook nog hier een exemplaar of een gedeelte van een exemplaar van ligt. En er hebben hier wel op een gegeven ogenblik iets van 15 tot 20 Staverse jollen gelegen. De enige visser die hier nog vist, en die vangt hier de Laaksumer bot. Oh? Dat is een bot die hier leeft op het Vrouwenzand, want hier loopt ook die uitloper van het Vrouwenzand. Nou. En dat schijnt een delicatesse te zijn. En dat mag als streekproduct mag dat verkocht worden. Nou hebben we het over de fiscus, maar eigenlijk bent de boeren die het varkensrutpad bepaald hebben. Het Ja. landschap, toch? Ja, vanaf 1200 kan je eigenlijk al sporen zien van bebouwing door boeren. De mensen die hier boeren waren allemaal familie van elkaar. En dat is eigenlijk, deze familie, daar stammen eigenlijk, die hier woonden en boeren, daar stammen de meeste boeren van Warns vanaf. Oké. En sommige boerderijen worden al 300 jaar in de familie gehouden. Dan ging het van de vader op zoon, maar ook op dochter. Heel veel vrouwen die dus boerin waren en goede boerinnen waren. En, Tuurlijk. Ja. Ja, je luidt aan de oorsprong eigenlijk van het hele Nooit-team van... Ja, van Wijns. de boerenstand, ja. Bedankt voor een mooi verhaal. Dankjewel. Weet ik daar een stukje meer hier hoe de skiët is. Maar dan hebben we nou het nou. Arjen Boslaar die zucht hier ik op de eigen dorpstuin die ze hebben. En ik dat ziet er prachtig uit. Parkeer de fiets of de auto en dan stap je erop en dan zie ik het ding erin uit. Als er een vlagje bij zit, dan kan de meesten dus oogsten. Ja. Zit het er net bij, dan gaan wij ervan uit dat er net van oogsten wordt. Het gaat wel eens mis, maar goed, op het algemeen gaat het goed. Ja. Momenteel is uien en knoflook is een ratie. En de dames die maken dat, die ben hartstikke druk met vlechtje van dinkjes en van knoflookjes en uien en zo wat.
En bij zaterdagsmorgens dan helft een half bed jerpels leeg. Nou, dan komt er toch altijd een kilo of 10 komt er al. En dat is meestal zaterdagavond ook al wat vet. Ik vlecht bollen. Dat hing het natuurlijk mooi aan de kraam. Dat verkeep het leuk. Meesten die hingen dit als decoratie gewoon thuis op. Ja, ui is het begin van alles. Alle goede recepten hebben ui in zich. Hartige recepten. Maar ik ben gek op Jit bij en ik kan er net voorbij komen, dan vermoord ik al. En dan snoep ik aan de lopende band terug. Dus die Jit bij kan ze hut net reed worden of ik ga hem al laten pakken. Ik heb een mooie krul aan die voor de tuin hellen. Ja. Dat kost het €1. Nou, dat moet hier. Dan moet al die dingen wat. Nou, wipt het erin. Op die een of andere manier kom ik weer in een soort van groentetuin terug. Maar dit is het oude paad van de haven naar de kroeg. De kroeg is er nog, ik ging net heen hier. Want ik kom hier van het oudste huisje van Wijns. En dat is een kapiteinswenning. Dat ik nog altijd bewennen. Toch Ina, goeie? Hey, hallo. Lekker in skaat. In skaat, We heerlijk. rennen al door de moer bij in Sjukwo. Hi. Hoi. Nou, hier werk je en wen je ik. Het is makker van een klooster. Dat is Albrutsen. En er is eerst een kapel is het eerst geweest. Dat kan 12e, 13e eeuw wezen. En in de 17e eeuw heeft een grutskipper het ombouwen litten tot kapiteinshoes. Het is ook heel opverven geweest, mooi, heel donker, bruin zou ik haar zeggen. Tjerbe Rinkers hiette de grutskipper, waar wij wat van weten. En als die personeel nodig hier, dan hingen het anker uit en dan zingen ze op naar Tjerbe Rinkers, wij gaan weer te varen. Hier bij de zee op. Ja, we gaan de zee op. Want dit live vroeger ik echt tot om het wetter Om ta, het hè? wetter. Zo, Sasje dat er om de binnenkant is. dit is de binnenkant. Het is echt een atelier. De gruttenkamer van de grutskipper. En hier schilder ik. Hier ben ik nog met wandelen. Verder hangt er van alles. Hier zie je een bedsteden. En daar weer nog een gang achter. Ja? En dan weer een door naar het orenhoes. Dat het haar letterlijk bijbouwt. Nou, in de 17e eeuw erbij zetten. En dat wie beide bruikt. Daar heb ik altijd ben. Hier werk ik. En dat is nou 46 jaar. Om deze tijd ben ik hier komen te wonen. En wij hebben het altijd te geren broekt. Mijn man heette Johan Haanstra. En hij heeft tot zijn deel in Jinnen toch een heel soort werk maken. Heel veel schilderijen met Frieske plaatsnamen. Alleen nog, het ging net over de plaats. Het was gewoon, hij had een schilderij, moest een naam verzinnen. Hij had het telefoonboek genomen. En alle plakken uitzocht. En als hij bijvoorbeeld een schilderij had met een beetje iets heel vrolijks, dan heette het bijvoorbeeld Tritsen. Mooi naam. Gewoon, het paste bij het schilderij. Het wie een soort innerlijke landschappen. En dat werk is in Kwarten te zien, hè? Dat is in Kwarten te zien, 13 oktober tot 16 december in Belvedere in Jereveen. En dan weten we, als we daarheen gaan te zien, dat hij dat hier makkelijk Dat hier maken heeft. Ja. in het oudste huisje, kapiteinshuisje van Wijns. En wij mochten er even zien. Tierentank. Ik Wijns is dus simmer in Friesland. Morgen, dan ben we in Huddegriep.